Vraag dan. Zo. Hoe lang ben je al roken? 5 jaar. En rook je vaak als je uitgaat of gewoon... Altijd. Oké. En zou je vaker naar de horeca gaan als het rookvrij is? Laat mij niet uit. Wat vind je van, wat vind je van het rookverbod dan? Wat zei je? Wat vind je van het rookverbod? Ik vind het belachelijk. Prachtig. Belachelijk. Oh ja. Wat vind je ervan dat je naar buiten toe moet terwijl je een sigaret gerust binnen kan opnemen? Maar wij niet zo nodig roken gewoon mensen. In de tent roken ook gewoon, dat is toch niet wat. Oké. Hebben we nog meer vragen? Ik val niet van uit. Wat ligt er? Ja. Heb je nog meer vragen? Oh ja, mag je bij je thuis nog hier roken? Bij je thuis zelf, bij je eigen thuis zeg maar. Als mensen op bezoek komen bij je thuis, mag je dan zelf roken? Wat zei je allemaal? Als je thuis bent, mag je dan roken bij je huis? Gewoon roken. Oké. En hoe vaak bezoek je een rookgelegenheid? Weet ik niet, precies zijn. Altijd. Oké. Nou, bedankt u voor het interview en ja, graag gedaan.